Woorden lokken geen pestgedrag uit. Meningen lokken geen discriminatie uit. En overtuigingen lokken geen geweld uit. Toch zijn er mensen die vinden van wel. Iedereen die wel eens gepest is of wordt, zal het volgende herkennen. Heb je eindelijk de moed om er een leerkracht bij te halen, roept de pestkop dat je het zelf uitgelokt hebt. Hij zegt, je pest zelf ook, je hebt mij een sukkel genoemd. Helaas wordt dat vaak geloofd. Het slachtoffer krijgt dan de straf en de pestkop gaat vrij uit. Dat is nogal belachelijk. Ten eerste is wat de pestkop zegt helemaal niet waar. Hij liegt maar wat, hij verzint maar wat om zijn eigen gedrag te rechtvaardigen. Ten tweede is wat het slachtoffer eventueel gezegd heeft wel in een bepaalde context gezegd. Als je dagelijks tientallen keren wordt uitgescholden, is het logisch dat je een keertje wat terugzegt. Ten derde, als het al waar is een woord natuurlijk nooit de rechtvaardiging om iemand jarenlang in elkaar te trappen of jarenlang te treiteren. Ik word dagelijks uitgescholden, bijvoorbeeld op YouTube. Stel je voor dat ik voor elk scheldwoord iemand in elkaar moet gaan trappen. Dat is toch niet de manier waarop beschaafde mensen met elkaar om zouden moeten gaan. Later, als die pestkoppen en haters groot zijn geworden, doen en redeneren ze nog precies hetzelfde. Bijvoorbeeld als het gaat om discriminatie. Vorige week heb ik verteld hoe ik gediscrimineerd werd op basis van politieke gezindheid. En wat denk je wat er gebeurt? Die pestkoppen roepen, je moet niet zeuren over discriminatie, want je discrimineert zelf ook. Nou, hier heb je hetzelfde probleem als met die pestkoppen op het schoolplein. Wat zij zeggen is niet waar. Wat ze doen is een willekeurige uiting pakken en roepen en beschuldigen dat er gediscrimineerd wordt. Ga je je dan daartegen verdedigen, dan pakken ze een andere uiting en dan zeggen ze weer dat je een racist bent. En omdat je een racist bent, omdat je een fascist bent, mogen ze alles met je doen, want racisme is fout. Zij gebruiken hun interpretatie om negatieve dingen tegen jou te kunnen zeggen, om geweld te gebruiken, om te discrimineren. En dat is natuurlijk niet de bedoeling. Ik weiger om daarin mee te gaan. Al ga je 100 uitingen citeren en 100 verkeerde interpretaties maken en naar 100 smaadschriften verwijzen, dan nog heb je niet het recht om mij te discrimineren. Ik verwijder die berichten en ik negeer de haters gewoon. Ook blokkeer ik ze van mijn kanaal. Op dit kanaal reageer je maar on topic. Je doet maar normaal. Je bent maar voor reden vatbaar. Er bestaat geen rechtvaardiging voor discriminatie. Die haters roepen dan, waarom wil je niet discussiëren? Waarom censureer je mijn berichten? Heb je soms geen tegenargumenten? Ja, dat heb ik wel, maar dan wel met mensen die zich intellectueel met mij kunnen meten. Ik heb geen boodschap aan haters en trollen. Stel je voor dat ik in een kroeg sta, openbaar en ik spreek met andere mensen. Opeens komt er een anonieme idioot binnen met een bivakmuts op. Hij gaat erbij staan en hij zegt, jij bent een moordenaar, jij bent een pedofiel en jij bent een racist. Denk je dat de mensen dan netjes een discussie met jou gaan voeren of schoppen ze je gewoon de kroeg uit? Ik denk dat ik wel weet wat er gaat gebeuren. En dat is natuurlijk ook wel logisch. Ik hoef mij niet te verantwoorden voor valse interpretaties en smaad van anderen. Ik hoef mij niet te verdedigen tegen dat soort idiote aantijgingen. Ik weet dat ik het niet ben en dat is voldoende. Ik accepteer niet dat haters en trollen dat komen doen op mijn kanaal. Ik wil ze geen podium geven om discriminatie te kunnen rechtvaardigen. Pestkoppen en haters denken serieus dat ze je mogen beschuldigen en vervolgens voor eigen rechter mogen spelen. Maar al halen ze nog 1000 keer uitingen uit hun context, dan nog mogen ze mij niet discrimineren en dan nog mogen ze geen geweld gebruiken. Dat zullen ze met hun stomme kop nooit kunnen begrijpen. Maar wat ze ook niet begrijpen is dat ze voor zichzelf ook een groot probleem in het leven roepen. Stel je voor dat we allemaal net zo worden als zij. Dat we allemaal op basis van uitingen geweld gaan gebruiken of mensen gaan discrimineren. Dan worden zij ook het slachtoffer. En dat kan al heel makkelijk, want ook zij schrijven berichten. Stel je voor dat ik in reactie op zo'n hater gewoon zeg, jij bent een fascist, dus nu mag ik alles met je doen. En dat ik dat dan zogenaamd ga bewijzen met mijn eigen valse interpretaties. Zo'n maatschappij is niet meer leefbaar. Je krijgt dan alleen een oorlog van alle tegen alle. Is dat wat zij nastreven? Waarschijnlijk wel, want ze zijn niet intelligent genoeg om hun gezonde verstand te laten spreken. Normale mensen met een gezond verstand zullen heel verontwaardigd reageren als iemand ze vertelt over misstanden in de maatschappij. Als iemand ze vertelt dat er gediscrimineerd wordt. Maar dit soort mensen vinden het gewoon normaal dat het gebeurt. En waarom? Omdat ze zelf de taal niet begrijpen. Ga naar school, leer Nederlands, leer begrijpend lezen, gebruik het gezond verstand. Misschien dat we dan ooit een betere wereld krijgen.